Dames en heren, welkom op deze zonnige zaterdagmiddag bij de wedstrijd tussen Sportlust en Deltasport. Een wedstrijd in de onderste regionen van de hoofdklasse. Beide teams hebben bij aanvang van de wedstrijd 0 punten. Dus we spreken echt van een klassieker in de onderste regionen. Deltasport getraind door oud-prof Ton Patinama, oud-voetballer van Feyenoord, Excelsior en FC Utrecht. En Sportlust getraind door Dennis Luik. Sportlust gaat natuurlijk proberen om van die hatelijke nul af te komen. Afgelopen week is er hard gewerkt en een heel stuk aan teambuilding gedaan. Diverse gesprekken zijn geweest en we hopen dat dat geholpen heeft. In de eerste helft is het Deltasport wat eigenlijk meteen het overwicht pakt. En diverse keren gevaarlijk voor het doel van keeper Fabian van Jaarsveld komt. Van Jaarsveld nog steeds de eerste keus. Wesley de Ruiter is nog steeds geblesseerd. Een vrije trap voor Deltasport. Men kreeg in die periode een stuk of 3-4 van dergelijke vrije trappen. En hier is het. Het eerste doelpunt van Deltasport. Hard en hoog in het doel. 1-0-1 voor Deltasport. En ja, als je in de hoek zit waar de klappen vallen, dan zitten zulke ballen ook ongetwijfeld tegen. Maar op dat moment was het niet meer als verdiend. Deltasport probeerde met de lange ballen de gevaarlijkste aanvallers te bereiken. En hier is het wederom een doelpunt bekeken in de verhoek. En de 0-2 is een feit. Dit is even een domper, hier had Sportlust niet op gerekend. Sportlust probeerde wel met man en macht de druk naar voren te zetten. En het is Stef Hoogveld die hier de bal vasthoudt en controleert. De bal breed speelt naar Maarten Siermans, die op zijn beurt Kevin Blonk vindt. Kevin Blonk dit keer weer op de rechtsbuitenplek. Hetzelfde geldt voor Jeroen Merk als rechtsback. Weer een lange bal van Deltasport om de voorwaartse te bereiken. En het levert wederom succes op. Sportlust had wat moeite met de gevaarlijke buitenspelers. En hier is de kopbal die net naast het doel van Jaarsveld gaat. De automatismen zijn er nog niet helemaal bij Sportlust. Hier een kans van Berry Kramer. Berry Kramer geposteerd op het middenveld ten faveur van Joren Uiterboorhard. We zitten inmiddels in de tweede helft. De tweede helft, Sportlust kwam iets beter uit de kleedkamer en kreeg een aantal mooie kansen. Robin Demeijer hoort de bal voor. Stef Hoogveld probeert de bal in het doel te schieten, maar zijn schot gaat in het zijnet. Jeroen Merk. Sport is nog steeds zonder de geblesseerde Rory van Gulik. Het is Kevin Blonk die voorin probeert Stef Hoogveld te breken, maar geen gevaar voor de keeper van Deltasport. Zoals al gezegd, een aantal mooie kansen kreeg het, maar de bal wilde er niet in. Sejan Koedel. Sejan Koedel probeert naar binnen te trekken. Om zich een gevaar te stichten. Maar zijn schotje gaat naast het doel van de keeper van Deltasport. Ja, en zoals het dan de voetbal werd betaald. Scoor je zelf niet, dan zal de tegenstander ongetwijfeld gaan scoren. Sportlust probeert de druk erop te houden. Mitch van der Vlist kwam in het veld voor Stef Hoogveld. Ook Stefan Rijsdam kwam nog in het veld. Het is Robin Demeijer. Robin Demeijer die zijn man handig passeert, maar zijn schot gaat over het doel van de keeper van Deltasport. Nee, de ploeg voetbalde tegen zichzelf. Uitgezonderd is de 20 minuten in de tweede helft. Deltasport op een comfortabele voorsprong van 0-2. Sportlust probeert wel de druk op de ketel te houden. Weer een schot van Sejan Koedel. Wat goed gepakt wordt door de keeper van Deltasport. Een van de spaarzame counters van Deltasport. Komen gevaarlijk voor Van Jaarsveld. En zoals ik net al zei, scoor je zelf niet, dan doet de tegenstander het wel. En het is 0-3 voor Deltasport. Een vrije schop van Sejan Koedel. Slecht ingeschoten.
speelt de bal. Martijn Jansen die de bal voorzet. En dan is het eerste doelpunt van Sportlust in de hoofdklasse. Gemaakt door een eigen speler van Deltasport. Maar hij telt en het is 1-3. Helaas was de tijd te kort om nog iets aan de achterstand te doen. En verliest Sportlust ook deze wedstrijd met 1-3. Nog een laatste hoekschop. De keeper van Deltasport weet deze bal te verijdelen. Zoals al gezegd, volgende week hoeksportlust. En Sportlust zal wederom gaan proberen om daar de punten vandaan te halen. Wij wensen u nog een fijn weekend namens Sportlust TV.